Dag mevrouw, mogen we u wat lekkers meegeven? We delen vandaag uit. Gratis. Werkt hè? Werkt ze. Geniet ervan. Hier. Hi. Alsjeblieft. En nog eentje voor de passagier. Kijk eens. Alsjeblieft. We hebben genoeg van die dingen in ieder geval. Zeker. Mevrouw, we geven chipjes weg. Helemaal gratis. Nee? Nee? Oké. Helemaal goed. Sommige mensen die zijn aan de lijn, hè. Daar moet je rekening mee houden.